zuster. Denk aan de buren. Ja, zuster, nee, zuster. Zijn hielden muren. Ja, zuster, nee, zuster. Laten we allemaal doen wat we willen, zonder te schreeuwen en zonder te gillen. Doe wat je het liefste doet. Ja, zuster, nee, zuster. Dan is het altijd goed. Ja, zuster, nee, zuster. Ja, zuster, nee, zuster. Ja, zuster, nee, zuster. Goedenavond, dames en heren. Welkom allemaal in ons tehuis, de Molenwiek, katholiek tehuis voor mentaal verdwaalden. Er lopen hier wat rare individuen rond, maar laten u zich niet van de wijs brengen. Ze bijten niet. Tenminste, niet altijd. Ik heb zojuist van het personeel vernomen dat er net weer een nieuwe is binnengebracht die denkt dat hij bijna God is. Die is direct, overigens zonder mij denken, laten kennen, doorgezonden naar de isoleercel. Het is een leuke, aardige jongen, wel wat apart, maar best lief. Koffie. Aha, eine neue. Altijd interessant. Wat is uw naam? Bonsoir, monsieur. Je m'appelle Napoléon Bonaparte. U mama, s'il vous plaît. Kijk, dat is weer zo'n interessant geval. Goedenavond, meneer Bonaparte. Wat kan ik voor u doen? Hebt u het nieuws al gehoord? Nee, meneer Bonaparte, het nieuws heb ik nog niet gehoord. Wat is het nieuws dan? Dan zal ik het u maar vertellen. Dat zou ik doen, meneer Bonaparte, want anders kom ik er dus nooit achter. Wij staan op het punt om te bestormen de Bastille. Hoe bedoelt u dat, meneer Bonaparte? Geen moment te verliezen. Vive la République! Ze hebben er een rotzooi van gemaakt. Daar kan ik zo boos om worden. Ja, het is niet normaal. Elke keer als de pleuris uitbreekt zijn wij de klos. Ja, het is hier totaal niet schoon. En daar kan ik zo nijdig van worden. Ja, ik ook, maar ja, het zijn zo, wij moeten al die tering zo opruimen. Wat is hier gebeurd? Wat een bende! Zou de directeur zich kunnen melden in het kantoortje? Goedenavond, directeur. Goedenavond, dokter
Kunt u mij vertellen wat hier zojuist gebeurd is? Maar natuurlijk kan ik dat. Het zal allemaal duidelijk voor u worden. Hoe bedoelt u dat? Precies zoals ik dat zeg. Zou u dit drankje even op kunnen drinken? Hoezo een drankje? Niet te veel vragen stellen. Drinkt u maar gewoon op. Dank u wel. Niet bepaald een lekker drankje. Nee, het is niet een heel lekker drankje, maar u wordt er wel heel lekker rustig van. Dat mag ook wel. Ik ben nou een jaardirecteur en het is druk. Ik heb behoorlijk wat stress. Het voelt wel wat ontspannender worden. Ziet u, ik zei het toch. Breng deze laatste patiënt maar naar zijn kamer. Ik denk dat ik even een tukje ga doen. Welterusten. Ga je nu alweer slapen, Doornroosje? Ik vind het gewoon eng hoeveel jij slaapt. En waar komen toch al die beestjes vandaan? Ze blijven de hele tijd om mijn hoofd heen vliegen. Zien jullie dat? Volgens mij zijn er helemaal geen beestjes. En bedenk jij het je maar. Wat zijn er? Zei ik wat? Echt waar? Ik ben het nu alweer vergeten. Ze wordt ook niet voor niets Vergreetje genoemd. Die beestjes, die blijven maar om mijn hoofd heen vliegen. Het is maar goed dat ik al gek ben, anders dan zou ik het op deze manier nog worden. Volgens mij zijn er helemaal geen vliegjes. En bedenk jij het je maar. Deze afstandsbediening hoort hier te liggen. De grietjes waren eens verstrooid geweest. Als er iets zoek raakt, is het altijd duidelijk bij wie we moeten wezen. We zijn ook altijd de dupe van jou. Het is om gek van te worden. Gek? Gek? Die nieuwe is gek. Die is dus goed, maar ook gek. Dat ik Chantal als voormalig misbeken en zo ben afgegleden. Ongelooflijk! Vorig jaar was ik nog de ster van het paasspel. En nu zit ik hier. Met Pasen moet toch alles weer goed komen, want dan komt de Heer weer terug en dan is iedereen weer lief voor elkaar. De Heer. Die nieuwe wordt gezien als de Heer. En die zit in de isoleer. Misschien had ik ook wel te veel sterrenlures na het paasspel 2010. Ik deed ook wel iets te moeilijk over mijn naam. Chantal, Bianca, Vanessa. Het lijkt ook wel een beetje op elkaar. Weet je, meisje, misschien moet je er eens een nachtje over slapen. Zal je zien dat het allemaal goed komt. Ik ga ook nog even een tukje doen. Zou iedereen zich willen melden in de gesprekskamer voor een pilletje en een drankje? Ach, dat akkefietje met dat mes, dat was toch ook maar een grapje. Oh, ik wil gewoon dat iedereen weer lief voor elkaar is. Dan is er gewoon nooit meer oorlog. Je hebt dezelfde tekst als die nieuwe. Maar die zit in de isoleer. Het leven is hard, Chantal. Ben er alvast maar aan. Wat bedoel je met het leven is hard? Wat bedoel je met het leven is hard? Ja, weet ik veel, jij zei het. Zei ik wat? Echt waar?
Ik ben het nu alweer vergeten. Ik zei toch al, ze wordt niet voor niets Vergeetje genoemd. Ik word nu toch echt gek van al die vliegjes. Haal ze weg, haal ze weg. Ik ben nieuwsgierig. Ik ga even kijken voordat ik het vergeet. Waarom moet ik nou weer mee om die medicijnen te dragen? Je wilde zelf een rol in het paasspel, dus je zult het weten ook. Ah, kom op, iedereen is tegen mij. Krijg nog allemaal je kleren, vond het niet helemaal dood. Hij had veel zin om van arts te leren, versturing die hulp ook. Patiënten moeten soms iets nemen, noemen hem arts, kijken hem aan. De ziekte zit soms in de genen, maar is soms ook slechts op aan. Goedenavond, lieve dames. U hoeft niet meer bang te zijn. Dokter Jozef is hier. Maar die beestjes, dokter, die beestjes, die blijven maar om mijn hoofd heen vliegen. Ach, arme angstige Anna. Hier, neem een paar van deze pillen. Dan voel je je snel weer beter. Goedenavond, dokter. Goedenavond, schone slaapster. Heeft u nog van die lekkere slaappillen voor mij? Maar natuurlijk, Don Roosje, alstublieft. Ach, dank u wel, dokter. Dan kan ik weer lekker slapen. Heerlijk, geen problemen meer, alleen maar dromen. Beter worden. Beter worden. Als ze die meneer in de isoleerkamer niet vergeten. Want ze vergeten hier nog wel eens wat. Nou, dan moet jij nou dus zeggen. Kumbaya, beste mensen. Kumbaya. Ach, beste mensen. Kumbaya. Ach, wat leven we toch in een geweldige, fantastische wereld. En al is ieder van ons perfect en mogen sommigen van ons op zijn minst uniek genoemd worden. Toch mogen we er allemaal zijn. Hakuna Matata. Goedenavond, zuster Benedicta. Zoals u kunt zien ben ik net met deze gevallen bezig. Misschien kunt u later even terugkomen? Ach, onzin, dokter Jozef. Onzin. Ieder van ons heeft een rol in het toneelstuk dat het leven heeft. Als u dat zegt, dan zal dat wel zo wezen. Als u me maar wel rustig mijn gang laat gaan. Ach, soms is het leven zwaar en zult u het misschien niet meer allemaal zien zitten. Maar weet dan dat de Heer er voor iedereen is. En op dit moment waakt hij nog over ons vanuit de hemel. Maar er komt een dag dat hij weer hier is, terug bij ons op aarde, zoals hij beloofde.
Ach, arme Anna. Rustig maar. Hier heb je nog mee wat pillen. Zo, hier word je weer lekker rustig van. Oké. Wat is hier gebeurd? Pillen, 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 pillen. Ja, pillen, dat kan ik ook wel zien. Maar waarom liggen ze op de grond? De pillen, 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 pillen. Wat een rotzooi is het weer hier. Ik kan hier zo boos om worden. Niet boos zijn, niet boos zijn, niet boos zijn. Daar is het nu te laat voor. Kijk maar naar mijn voet. Wie gaat dit nu opruimen? Ruimen de kaboutertjes dit op of zo? Oh. Iedereen goed opgelet, want dit is je grote kans. Luister goed naar wat ik zeg, want hier komt een kabouter. Elke jongen kiest een kaboutermeisje uit. Neem maar vast bij de hand en doe een stap vooruit. Draai een keer in het rond, stamp met je voeten op de grond. Zwaai je armen in de lucht, ga nu zitten met een zucht. Als een gat, zo uit de kabouterkans. Ja, de kabouters ruimen het wel op. Ploppen de plop. Kaboutertje Kes zal het wel regelen. Hé, Vanessa, zit jij tegenwoordig ook hier? Het is zo taal! Wat moet ik dan echt nog zeggen? En dan zit er ook nog iemand onterecht in die zo wissel. Die overgevoelige vrouwen ook altijd. Maar niet overgevoelig. Het is onmogelijk om iets goeds bij ze te doen. Nee, maar waar niet overgevoelig. Ik krijg gewoon een hele moeilijke fase. Ja, een hele moeilijke fase, Vanessa. Het is zo'n taal! Maar er maar iemand die me begrijpt. Wat een stelletje gekken zitten er hier toch ook bij elkaar. Zo, ploppen de plop. Ploppen de plop. Dat lijkt er al wat meer op. Gelukkig is die nieuwe, die gisteren is binnengekomen, een stuk netter. Is er een nieuwe bewoner? Ja, hij ziet eruit als een hele nieuwe, nette jongen. En als ik niet beter wist dat hij hier zat, zou ik bijna denken dat hij normaal is. Of misschien wel beter dan normaal. Maar waarom hebben wij hem dan nog niet gezien? Ja, hij zit in de isoleercel. En het schijnt dat hij heeft gezegd dat hij de Zoon van God is. Oh nee, oh nee. Ik wist het. Ik wist het. De dag des oordeels is aangebroken. Die vliegjes om mijn hoofd, die waren gewoon een voorbode. Volgens mij zijn er helemaal geen vliegjes. En bedenk jij het je maar. Nou,
Ze doen maar. Zolang hij de boel hier maar niet vies vaakt, vind ik het goed. Iedereen wordt opgeroepen zich te begeven naar de woonkamer voor de praatsessie hoe om te gaan met stress. Nou, meneer de directeur, gaat u hier maar zitten. En nu jaardirecteur. Het is stress, stress, stress. Stress, stress, stress. Ik zit tegen een burn-out aan. Hallo dames. Goedenavond, directeur. Welterusten. Goedenavond, directeur. Leuk dat u even langskomt. We hebben het over stress. Tegenwoordig heb ik veel stress als directeur. Ik ben nou een jaar directeur. Ik heb stress. Gaat iemand mij nog antwoord geven op de vraag hoe ik om kunnen gaan met stress? Nee, stress, nee, daar ben ik... Ik wil nou een antwoord. Nee. Ik heb niet de hele dag de tijd. Ja, maar stress, daar ben ik juist heel bang voor. Daar word ik heel erg zenuwachtig van. Ik heb veel stress. Ik ben nou een jaar directeur. En nou die toestand met die nieuwe in die cel, isoleercel. Stress. Goedenavond, directeur. Leuk dat u even langskomt. Ik ben net nog even bij hem wezen kijken. Om te kijken of alles goed met hem ging. Hij zegt dat hij op aarde gekomen is. En dat hij de Messias is. Maar hij zit wel in de isoleercel. Isoleer. Die is verschrikkelijk. Er is geen gesprek te voeren met jullie. Stel te gek. Waar zal die sleutel nu zijn? Het is er niet mijn schuld dat die sleutel kwijt is. Heb je al nou die sleutel gevonden? De Greetje zou die sleutel wel kwijt hebben gemaakt. Zij maakt altijd dingen zoek. Ja, nee, ik kan hem niet vinden. Misschien dat jij hem een keertje weg hebt gemaakt als een van je opruimaanvallen. Jij moet nu oppassen, want ik begin nu heel erg boos te worden. Oh. Nou, die sleutel lijkt dus echt spoorloos. Wie gaat dit mysterie oplossen? Dit klinkt als een zaak voor Sherlock Holmes. Zou je dat nog één keer kunnen herhalen? Want ik was net te laat met meeschrijven. Leer toch een keer Steno. Wat heb ik aan een secretaresse die mij niet kan bijhouden? Ja, ik ga binnenkort op een cursus Steno, maar zou je het toch nog een keer kunnen herhalen? Oké dan, hier komt hij. Dit klinkt als een zaak voor Sherlock Holmes. En riep
Wat een gedoe. Soms lijkt het wel alsof we in een gekkenhuis werken. Je moet niet zo zeuren. Waar komt die rooklucht vandaan? We hadden toch afgesproken dat er hier binnen niet gerookt zou mogen worden? Goedendag mevrouwtje. Ik rook al bijna mijn hele leven pijp. Zonder pijp kan Sherlock Holmes, de grote speurneus, niet functioneren. Ik als secretaresse kan dat bevestigen. Hij had een keer geen pijp gehad. Chagrijnig, echt niet te genieten. Ja, ze weten het wel. Goede secretaresses zijn tegenwoordig moeilijk te vinden. U bent een speurneus. En wij hier zitten met een mysterie. Misschien dat u dat kunt oplossen. U zegt het maar. De grote Sherlock Holmes staat hier voor u klaar. Zou je dat nog een keer kunnen herhalen? Want het was net te langzaam met meeschrijven. Laat maar zitten. Wat kan ik voor u doen? Nou, agentje, het volgende is gebeurd. Ik ben geen agent, ik ben de grote speurneus, Sherlock Holmes. Oké, agentje. Nou, gisteren kregen we hier een nieuwe patiënt binnen. En over hem wordt beweerd dat hij de Zoon van God is, de Messias. Is Messias met dubbel S? Ja, met dubbel S, ja. Nee, maar we hebben hem gelijk in isoleercel gezet, om hem af te laten koelen. En wat is het mysterie voor de grote Sherlock Holmes? Ja, nou agent, de sleutel van de isoleercel is spoorloos. Ja, en het kan bijna niet anders of dat iemand deze sleutel gestolen heeft. Iedereen in het huis is volkomen met joggen. Maar ja, ik zal wel weer de schuld gaan krijgen voor alles wat hier gebeurt. Kom maar ja, beste mensen. Ik wens u allen weer een gezegende morgen. Wij zullen opstaan en met hem meegaan. Straks als Jezus terugkomt. Wij zullen opstaan en met hem meegaan. Als Jezus komt. Ach, wat is dat toch een heerlijke gedachte. Zuster, weet u al wat er afgelopen nacht heeft plaatsgevonden? Geen idee. De sleutel van de isoleercel is gestolen. En dit terwijl er nog iemand in zit. Is dat zo? Wie zat er dan nog in isoleercel? Een jonge man waarover beweerd werd dat hij de Zoon van God is, de Messias. Denkt hij dat? De Zoon van God? Ach, dat arme schaap. De sleutel is spoorloos, gestolen waarschijnlijk. En wij vragen ons af wie dit gedaan heeft. Bonsoir, beste mensen. Ja, nou, hij heeft het waarschijnlijk gedaan. Kijk maar hoe die erbij loopt. Wat? Wat heb ik gedaan? Oh la la. Word ik weer verbannen? Maar dit keer niet naar Elba, maar naar Sint-Helena. Wordt dit mijn Waterloo? Maar, ook als dit mijn Waterloo wordt, zal ik strijdend ten onder gaan. Bij Waterloo, Napoleon valt zich over. Oh ja, maar dit maneuver zich niet zomaar over de aanbieding. We zien het niet over henzelf, zolang het herhalen zichzelf. Waterloo, hij was verslagen en zeer bekleed. Waterloo, geloof je dat dit niet weer gebeurt? Waterloo,
Zo zie je maar dat die buitenlanders meestal overgevoelig zijn. Het is geen tijd voor paniek. De grote Sherlock Holmes is hier en hij zal dit mysterie oplossen. Zou je dat niet kunnen herhalen? Want het ging net even te snel om mee te beschrijven. Hier zijn wat mensen die ik wat vragen ga stellen. Ik heb zo vermoeden dat het onbeschreven bladzijden zullen blijven. Psst. Goedenavond, mevrouw. Zo, wat heb ik lekker geslapen. Goedenavond, mevrouw. Zou ik u een paar vragen mogen stellen? Goedenavond, meneer. Wie bent u? Ik ben Sherlock Holmes, de grote speurneus. Volgens mij heb ik wel eens over u gedroomd. Ik denk dat ik dat nu weer ga doen. Wel rusten. Wel rusten, mevrouw. Dank voor uw tijd. En inderdaad, het blijft een onbeschreven bladzijde. En mevrouw, zou ik u wat mogen vragen? Ja, natuurlijk, maar wie bent u eigenlijk? Weet u wel dat er een onschuldige man in de isoleercel zit? Ik ben Sherlock Holmes, de grote speurneus. En wie bent u? Ik ben Chantal. Maar ik word ook wel eens Bianca en Vanessa genoemd. Waarom wordt u ook wel Vanessa of Bianca genoemd? Ja, dat weet ik ook niet. Het is blijkbaar heel moeilijk, maar het is gewoon Chantal, ja? Het is gewoon Chantal! Ja, gewoon Chantal! Ja! Toch treurig wat een paasspel met een mens kan doen. Genoeg! We vertrekken. We ontmoeten iedereen later weer in de bibliotheek. Op naar het café van Louietje. Het café van Louietje is toch van Baantje en niet van Sherlock Holmes? Daar heb je misschien wel gelijk in, maar dit staat in het script. We vertrekken. Wat is er hier toch aan de hand? Ik kwam met een overspannen Fransman tegen, die iets onsamenhangend zei over Sint Helena, over de Marseillaise en over Waterloo. Kom maar ja, mijn zingende broeder. Wat is hier aan de hand? Ja, de sleutel van de isoleercel is gestolen. Dat is toch niet zo erg? Jawel, want er zit een nieuwe patiënt in de isoleercel. En over hem wordt weer tijdens zo'n God is, de Messias. Oh, dus die zit nu in de isoleercel. Dus die zit nu in de isoleercel. Ja. Jesus Christ, Jesus Christ, who are you, what have you sacrificed? Jesus Christ, superstar, do you think you're what we say you are? Hij denkt dat hij de zoon van God is. De Messias. Ach, dat arme schaap. Wat is er hier aan de hand? Ja, de sleutel van de isoleercel is gestolen. Ik heb het niet gedaan hoor. Echt niet. Het is toch niet zo erg dat die sleutel gestolen is? Er zit een heel lief persoon in de isoleercel. Ja, de nieuwe patiënt zit in de isoleercel. Die nieuwe patiënt? Ja. Dat is een probleem. Die moet dringend medicijnen hebben. Hoezo moet hij dringend medicijnen hebben? Het is een acuut geval. Hij denkt dat hij de zoon van God is, de Messias. Jesus Christ, Jesus Christ, who are you, what have you sacrificed?
Maar hoe moet het nu verder? Ja, Sherlock Holmes, de grote wijze snotneus is hier. En hij heeft gezegd dat hij die mysterie gaat oplossen. Oh, dan komt het wel goed. Ja. Dan zal het inderdaad wel goed komen, denk ik. Zo de Heer het wil, zal het geschieden. Lekker! Pillen! Daar kan ik zo boos om worden. Niet boos zijn. Ik was gewoon wat onhandig. Daar is het nu te laat voor. Kijk maar naar mijn voet. Wie gaat dit nu opruimen? Ruimen de kaboutertjes hierop of zo? Oh. De kaboutertjes ruimen het wel op. De kaboutertjes ruimen het wel op. Ploppen de plop. Kaboutertje Kees is ook altijd de klos. Als ik weer klaar ben, weet ik dat ik weer beginnen kan. Maar het moet toch echt schoon zijn, anders krijg ik hoofdpijn. Hij moet over. Het is nog niet schoon genoeg. Hij moet over. Het is nog niet schoon genoeg. Schoon, want die vloer moet schoon. Hij is nu veel te vies. Schoon, want die vloer moet schoon. Hij is nu veel te vies. Met een borstel. Met een borstel. Wat is hier aan de hand? Ik kan bijna niet slapen met al die herrie. De sleutel van de isoleercel is gestolen. Dat is niet zo mooi. Maar het zal ook wel weer goed komen. Ik ga nog even een dutje doen. Hier is Sherlock Holmes om een mysterie op te lossen. En zijn secretaresse om alles op papier te zetten. Niemand verroert een vin voordat ik diegene ondervraagd heb. Wat bedoel je met niemand verroert de vin? Hoe bedoel je? Nou, je hebt het over de vin, maar dat stuk met die viswijver was toch 2 jaar geleden. Dit stuk heeft toch helemaal niks met vis van doen? Let jij maar gewoon op je aantekeningen. Mevrouw, zou ik u een paar vragen mogen stellen? Heeft u het tegen mij? Ik ben onschuldig. En die meneer in de isoleercel is ook onschuldig. Ik ging alleen even bij hem kijken of het wel goed met hem ging. Mevrouw, ik wil alleen antwoorden op de vragen die ik aan u stel. Zou ik u een paar vragen mogen stellen? Maar wie bent u eigenlijk? Ik ben Sherlock Holmes, de grote speurneus. En wie bent u? Ik word door iedereen Vergreetje genoemd. En dat met die sleutels van de isoleercel, dat was een ongelukje. Ik was ze gewoon vergeten. Waarom wordt u Vergreetje genoemd? Dat weet ik niet meer. Maar wie bent u eigenlijk? Oké, mevrouw, bedankt voor uw tijd. Ik weet genoeg. Alsjeblieft. Ik heb alles opgeschreven, maar ik stel voor om deze bladzijde gewoon weg te gooien. En mevrouw, zou ik u een paar vragen mogen stellen? Heeft u tegen
vragen stellen? Aangezien ik Sherlock Holmes ben, de grote speurneus die weer een zaak moet oplossen, wil ik meer informatie over wat er met de sleutel van de isoleercel is gebeurd. Ik wist het. Ik wist het. U verdenkt mij van verdwijning van die sleutel. Oh, hier was ik al bang voor. Oké, mevrouw, bedankt voor uw tijd. Ik weet genoeg. Ik heb hier ook weer alles opgeschreven, maar stel voor, we moeten gewoon weer echt gaan. Kumbaya, goedenavond allemaal. Goedenavond, zuster. U komt precies op tijd. Ieder schrijfsel is op het juiste moment, op de juiste plaats, als de nieuwe dag vertaalt. Heel mooi, maar kunt u me ook vertellen waar u gisteravond was? En met wie? Gisteravond, maar natuurlijk. Gisteravond was ik de hele avond in de inrichtingskapel Maria Weesgroetjes aan het opzeggen. En natuurlijk aan het bidden voor al deze lieve schapen. En dan in het bijzonder het nieuwste schaap in de isoleerzaal. Dat klinkt zeer barmhartig, zuster. Bedankt voor uw tijd. Ik weet genoeg. Deze bladzijde laten we maar inzitten. Well, my dear Watson, ik denk dat wij voldoende informatie hebben. Is het zo? Zeker. Het is me volkomen duidelijk wat er gebeurd is. Ik stel voor dat iedereen over een uur bij elkaar komt in de bibliotheek. En dan zal ik bekendmaken wat er precies gebeurd is. Volgens mij is er helemaal geen bibliotheek. Dat maakt niet uit. Ik wil gewoon een quasi-interessant en groots entree maken. Iedereen wordt verzocht door de grote Sherlock Holmes zich te melden in de woonkamer. Dank u wel. Het feit is nou genoeg gekomen in het paasspel en vrouw. Was het genoeg, dan zeg ik ja.
hekserij gewoon en kan. Om nog eens eventjes te stralen, dan wachten ze op mij. Die finale. Want wat is een haastel zonder slot? De breng mijn stemmannen kapot. De koffie koud, de postmuziek en de regisseur in paniek. Ja, nu zijn we uit. Het is zover. Dit is de finale. Goedenavond, dames en heren. U zult zich waarschijnlijk wel afvragen waarom ik u bijeen heb geroepen in de bibliotheek. We zijn niet in de bibliotheek. Stil, vrouw! Als Sherlock Holmes, de grote speurneus, zegt dat dit een bibliotheek is, dan is het een bibliotheek. Als het me duidelijk is dat dit niet de bibliotheek is. Zwijg, vrouw! Ga toch koken! Anyway, ik heb u bijeen geroepen om de ontknoping van het mysterie bekend te maken. U bedoelt het mysterie van die vliegjes die om mijn hoofd heen vliegen, waar die vandaan komen? Nee. Oh, u bedoelt het mysterie van de Maria-verschijning in Lourdes? Nee. Gaat u uitleggen hoe smurfen door de waterkraan kunnen? Nee. Gaat u dan antwoord geven op vragen als: is er leven op Pluto? Kun je dansen op de maan? Is er een plek tussen de sterren waar ik heen kan gaan? Nee. Heeft u het over het mysterie van... Ik ben het alweer vergeten. Bedoelt u het geheim achter het succes Vakkenbouten Pop en Studio 100? Nee. Ik ga vertellen over de mysterieuze verdwijning van de sleutel van de isoleercel. Ja, maar wie kan het dan gedaan hebben? Volgens mij is er een reservesleutel. Zal ik hem even gaan halen? Nee, als je het maar laat. Dat zou mijn hele climax, mijn moment suprême, totaal bederven. Tegenwoordig heb ik ook zoveel stress, als directeur. Het zal allemaal best, maar iemand hier heeft deze sleutel gestolen. Inderdaad, u hoort het goed. Deze sleutel was gestolen. Ik ga natuurlijk niet meteen zeggen wie dat gedaan heeft. Maar ik kan wel iets anders zeggen. Wat kan je wel zeggen? Ik kan het volgende zeggen. Witgoed, vorig jaar 600 euro. Dit jaar 700 euro. Speelgoed, vorig jaar 240 euro. Dit jaar 308 euro. Meubels, vorig jaar 1460 euro. Dit jaar 1480 euro. Illegaal gokken, vorig jaar 200 euro. En dit jaar
13.000 euro! En tenslotte, poffertjes. Vorig jaar 3 verkochte porties en dit jaar 4 verkochte. Maar wie heeft nou de sleutel van de isoleercel gestolen? Er zijn hier mensen die een reden hebben om de sleutel van de isoleercel te stelen. Ik ben nou een jaar directeur. Verklaart u nader, ik snap er niets van. Iedereen hier heeft die jonge man, waarover beweerd wordt dat hij de Zoon van God is, de Messias, liever zo ver mogelijk opgebogen. Hoe bedoelt u? Er zijn mensen die bang zijn voor hem. Stel dat het waar is. Wie is hier dan bang? Iemand is bang hier omdat er misschien iets is gebeurd waarvan ze altijd hebben gezegd dat ze het wil, maar wil ze het wel eigenlijk? U spreekt in raadselen. Degene die de sleutel van de isoleercel heeft gestolen is zuster Benedicta! U heeft gelijk, u bent echt een Sherlock Holmes. Hoe wist u dit? Volgens mij was het gewoon een blinde gok. Helemaal niet. Ten eerste was zuster Benedicta al iets te uitgesproken in haar mening dat ze niet kon wachten totdat de Heer terug was. Daar is niets mis mee, toch? Nou, meestal twijfelen mensen in zo'n geval juist enorm. Een tweede aanwijzing was haar alibi. Zij was al voor de jonge man in de isoleercel aan het bidden, voordat ze wist wat er met hem aan de hand was. U heeft helemaal gelijk. Ik zei altijd wel dat ik wilde dat hij graag terugkwam. Dat ik dat graag wilde. Maar toen het echt gebeurde, ja, toen wist ik het niet meer. Ik werd gewoon helemaal gek. Nou, u heeft wel de goede plek uitgekozen om gek te worden. Volgens mij heb ik nog wel een pilletje voor u. Wat gebeurt er nu met de zuster? Sluit haar maar op in de isoleercel, samen met de persoon waarop zij wachtte. Zeg, ik ben nou een jaar directeur. Ik weet niet hoe het verder moet. Betekent dit dat alles weer goed komt en dat we allemaal weer geestelijk normaal gaan komen worden en iedereen doet weer lief voor elkaar? Echt? Het komt het allemaal weer goed? Absoluut niet. Jullie zijn zo gek als een deur. En dat zal ook altijd zo blijven. Maar dat maakt eigenlijk niets uit. Want dat zijn we eigenlijk allemaal. Wat is dat nou voor een slotgedachte? Je hebt het er maar mee te doen. Het is tijd voor het slotlied. Dit is het slotlied. Het was als ik erop. Nee, we willen het ook niet. Maar dat was het niet gestopt. Het duurde lang en het ging niet vlug, maar de dader is gepakt. Dit is het slotlied. Het was als ik erop. Nee, we willen het ook niet. Maar dat was het niet gestopt. Dit is het slotlied. Het was als ik erop. Nee, we willen het ook niet. Maar dat was het niet gestopt.
na 4 jaar ligt de lat natuurlijk enorm hoog voor het 5e paasspel. En? Nou? Is er de afgelopen weken enorm hard gewerkt om dit allemaal te repeteren. Het spel, de liedjes, het decor, alles erop en eraan. Dus ik wil graag een paar mensen bedanken. De acteurs en actrices. Ik hoop dat jullie die kabouter hebben kunnen lenen van Plopsaland. Hij moet wel voor morgenochtend terug zijn, anders krijgen we een probleem. De zangers en de zangeressen. De mensen van de regie van de beelddecoratie. De mensen die de koren gemaakt hebben, hier neer hebben gezet. En alle andere mensen die meegewerkt hebben, de kosten en de mensen die ik nu niet genoemd heb, ook allemaal hartelijk bedankt. Dan heb ik nog 2 mededelingen. De eerste is dat er bij de uitgang een collecte is voor de onkosten van dit paasspel. De tweede collecte is dat er op vrijdagavond 6 mei meet and greet is voor de oudere jongeren. Zo mag ik dat zeggen. Om 8 uur in het jeugdlokaal. Spreker is onze dominee Eugène Baljet. Hij is in de dag. Dus het belooft een hele leuke avond te worden. Dus heb je niks te doen op vrijdagavond 6 mei om 8 uur. Kom dan naar het jeugdlokaal naar meet and greet. Heb je al wel wat, zeg het even af of dit is veel leuk. Ja, en dan het laatste paasspel. De 5e keer, de laatste keer. Dat kan dan niet zonder één man in het bijzonder te noemen. En jullie weten dat het gaat over het plaatsen van het paasspel. Maar de afgelopen 5 jaar kwamen alle creatieve ideeën voor de paasspel die we gezien hebben, toch voor een groot deel bij Klaas vandaan. Dus nog één keer even een heel hartelijk applaus. Maar ik heb het natuurlijk niet alleen gedaan. Een fantastische groep mensen die hier naast me staat. Zoals gisteren ook, we zijn de hele dag bezig geweest. Adi, Klaas Roos, die hebben allemaal berg werk gezet. Dus ik doe het beslist niet alleen. Na 5 jaar zou ik bang kunnen zijn om in een zwart gat te vallen. Ik ben het niet. Maar er zijn momenten waarvan ik me afvraag, gaan die zich volgend jaar niet vervelen? En een bepaalde groep in het bijzonder. En dan zit ik toch te denken aan de familie van Rijden. De eerste 3 dagen was natuurlijk altijd lekker rustig voor Hanneke. Kon zondagavond alles kijken wat op tv wat ze maar wilden. En ja, die zitten nu ineens met 3 druktemakers op het scherm. Dus ik zie daar nog een probleem. Dus ik heb even iets gekocht bij de wijk. Ik denk het gezelschapsspel zal misschien uitkomen. Er is vanavond een film, er komt een DVD. Mocht u die willen hebben, dan kunt u zich bij mij opgeven op de DVD. En voor de rest zien we u straks met de koffie en met de thee. Misschien even bedankt.
directeur nu. Dag, dag.